De minister-president heeft gezegd dat zij een bespreking voor een nieuw vijfjarenakkoord willen starten. Dat is al iets natuurlijk. We wachten daar al 290 dagen op een antwoord. Maar volgens de Vlaamse regering moet het akkoord uit twee onderdelen bestaan. Een eerste fase van 2 jaar. Kwalitatieve maatregelen binnen de bevoegdheid van elke minister. Ik begrijp dat als zonder extra geld. Maar dat is nog maar de vraag natuurlijk wat je dan kan doen. Een tweede periode van 3 jaar dan, dus 2 plus 3 is 5 uiteraard. In die tweede periode vanaf 2013 zouden ook andere eisen zoals koopkracht en de andere elementen van ons eisenpunt aan bod kunnen komen. Nu, de vraag is natuurlijk vanaf wanneer komen er extra jobs? Hè? Zitten die in de eerste of de tweede fase? Wij kunnen toch niet blijven wachten tot in 2013 vooraleer er extra banen bijkomen en vooraleer er echt vooruitgang gemaakt wordt. Hè. Dus ik ben zeer voorzichtig op dat vlak. En we zullen de komende dagen goed nadenken. En we zullen natuurlijk terugkomen vrijdag. Aan ons zal het niet liggen. Hè. Wij gaan natuurlijk die onderhandelingen trachten te starten. Maar het zal toch met inhoud moeten zijn. En in ieder geval gaan onze acties van volgende week onverminderd door. De sector moet de kracht opbouwen, want het zal moeilijk zijn. We moeten de kracht opbouwen en volhouden. En dan weet ik uit ervaring dat zij grote dingen kunnen bereiken als ze het samen volhouden met ons.